YouTube. Sí, también que te pisa. Sul prato, sì. Bem. Yes, ok. Bueno, no estoy un cantica con los que canta. Himno. Señor de Sabbath y su luz. Manoting 4. Quem tour que canta? Ok. Quem que canta número 2? Bo. ¿Quién que canta? Ok, mita cante full. Es un comisa canta, mita queda quieto la que sigue. No está ganando tiempo. 3. Mita canta 3, Sam da canta 4. Top. E a hermana da canta 1, 2. Bom. Pata shire, erwantes shire screen panos? C'è di chef? No, no mire. Ah, hermano, mi nuovo. No de nada. Amor de santuario no está mira. Até ela vi. Ok, guarda Lena arriba na tempo, por favor. Tranqui. Señor de sábado y su luz, bombidice a vos sosiego, delicia etapa unitur, sosiego para no ser cansado, sosiego para no ser cansado. Día sagrado y de paz, Borananta 13 paz, Maracu nunca un pica, lo destruí santidad, lo destruí santidad. Conduce ora nang tabay, con santo e dia tabami, llenami con inspiración, revela su visión, revela su visión. Oh Jesús, nada me alaba, oh presencia, pues sosiego, tanto lo mío nunca falla. Llamamos a bendición, llamamos a bendición. Amén. Namsuak Sabat Santo di Senhor. In 4, quem que canta? Me canta Mira que hay 3. di 4. Ita start Sally. Wendy pa canta di 2. Ok. Mita canta. Kung Wendy kumisa cante, 2, mita queda quieto. Senão mita cante. Bom. Bom? Bom.
Ahora. Sí, estamos. Sábado Santo del Señor, Pai mes bendicionar. Dios te vino a crear y también santificar. Sí, es sábado del Señor, Pai mes bendicionar. Él lo tapa un señal, dor de tu eternidad. No busca placer y amor, vanidad y estupidez. Dios sin costa más mío. Dios sin no, para librarnos de dolor. Sí, es sábado, Señor, Pai mes bendicionar. Él lo tapa un señal, dor de tu eternidad. Ore sabat kumisa. Na ora solo baja. Cas cristiana reunitud. Cu alabanza na Señor. Si es sábado, Señor. Pai mes bendicionar. Él lo tapa un señal, dor de tu eternidad. Pide gracia y salvación y victoria del Señor. Para ayudarnos su poder, a su sábanos guardar. Si es sábado, Señor, pa emes bendicionar. Él lo tapa un sellar, dor de tu eternidad. Amén. Vengo. Amen. O dia de descanso, de qual aceita, trove? Oh, día de descanso. Que número? Oh, qué nombre. Ah, Vai, sí. juist. Ok, zeg je in 3. 3. Me te canta último. Bom, quem da grande promê? Promê. Sana da grande promê, quem da grande de 2? Que canta e de 2? Nobody? Bueno, da grande de 2, então. Bom, nós começamos. Oh, día de descanso, de gozo y de luz, frescura y consuelo, en brasa de Jesús, tan agotada santo. Nos da bien alabar, canta, santo, santo, nadie Dios eterna. Oh, porta tan seguro contra tu tempestad. Oh, fi preferido, cu tanto potestad, amor de fuente fresco, dense kunanjaki, divo
Cero Santo, nos forçata bini. Dia tanto dushi, dia de amor, dia para nos llegar más cercano, Señor. Y gracias van ganando día, ver. Y siempre vas buscando dita más cerca. Man, Lieselot, Alsjeblieft. we hebben onze broeder Stefan ook in het midden van ons. Welkom, broeder Stefan. Ja, weet niet als je... Roger. Hele gezegende Sabbat, Stefan. Ja, gezegende Sabbat iedereen. Ja, is een warme welkom tussen ons. Ik weet niet, Lieselot, als je één liedje hebt in Nederlands. Weet niet. Nederlands. Even de Nederlandse boek pakken. Ja, laten we zeggen, ja, dan hebben we ook inmiddels ook één liedje in het Nederlands. Voor onze broeder Stefan kan ook goed dan meevolgen. Ja. Kompas en roer. Ik heb die boek opengemaakt en toen kwam die lied naar voren, dus dat wordt het. Oké. Oh, dat betekent dat ik het moet zingen of Stefan zingt ook een coupletje. Nee, ik heb het niet voor mij. Dat is het eigenlijk. Oh. Ja, dus dan zal je het gewoon leiden, die muziek. Ja. O woeste zee, o wilde baren, ik ken geen vrees om, ring mij vrij. Hoe ging ook prijs, daar rustig varen, mijn trouwe loods is aan mijn zij. Stefan, wat zeg je dan? Amen, amen. Ach, dat je die basgedeelte ging doen. Oké. Kompas en roer, van mij broodscheepjes zijn in de hand van mijn Heer. Als ik soms ben in nachtslens duister, hoor ik zijn stem en rust keert weer. Hoe klip en ras mij ook bedreigen, een zandbank sluw mijn boot beklaagt. Kalm vaar ik voort naar hemelshaven. Ik heb beloofd trouw onversaagd. Bij couplet Robert. Hoe daarom voort, prijs, stroom en golven. Ik vrees u niet, o levenzee. Wordt ook mijn bodem schuim bedolven. Mijn trouweloos vaart met mij mee. Kompas en roer van mijn brouwscheepje zijn in de hand van mijn Heer. Als ik soms ben
is nachtelijk duister, hoor ik zijn stem en rust keert toe. Amen. Men, nee, we danken zuster Lieselot. We hebben ook een liedje in Nederlands te zingen. Dan hebben we ook inmiddels ook eentje in het Nederlands. Dus gezegende Sabbat, feliz Sabbat bonitur. Un día más. Niet vergeten delen. No share. Dus nos bij awe. Prometo nos bij dingen tema. Ik quero just check wat situatie un testimonio. Aí noite algo great, algo bom que o Senhor pago. Prometo nos cana tu dinge tema. Sim, tem romanco tem quer compartilhar algo. Coisa que você visa apesar de Deus a obra. Sim? Me te permite? Sim. Ok. Par de semana passada, me sacurvanta corda como dona testemunho de chauffeur de táxi 4semi. Anto ku eta bisa ku endi suka sata saka espiritu eta me por saka espiritu que senan anto ma pidi oração pe. Anto ma que dar essa pe, anto me tine de mi bukite de mi pospora mi bel pidi taxi, passo su taxi no ta home no ti holo, dus eta ok para mim. E também como a mira eta abrir para escuchar mais. A ver la bim buscar-me. Anto, eu digo, me machadia, como vai na missa? Eu digo, né, sim, vai bom, nossa campanha acaba, tem bautismo que sei, não. Nossa papai digo, não, me digo, né, sim, anto, uma conta, não, digo, nossa reza, pabo, nós temos de oração. Eu disse, sim, verdade, você não reza para mim? Me digo, né, sim, pabo, como você sabe? Eu digo, não, ele não está se malo para nós. Pero não passa nos nada, nós está proteger. Pero mi casata sonha com ele tá se fosse malo para nós. De mi soma reza tiki me di tá nós tá reza para Senhor liberar bastante demônio não. Mas sei me tá vista de mim mês. Dus ele tá se com malo para vos não. O Senhor tá traco vosso. Mas chega stad, mas vai para atender mi bril, que o último é de elogat, ja. Nós tá hari, ja, te school gezellig. Anto, ela bisa, ela punta mi kwenti pasan, may sakarawake pasan, tore makonte di bautismo. Anto, edi kumi bisun koy kians no harimi, pasombra mi nota religioso, pero mi quier sinya. Tesore madune un tratado, kumi no mi telefone, mi dico ne app ni, esi maki pa mi timo number, anto e ore no sta kumisa. Dus zij naam ik hier compartillen, maar Senhor, dank je. Amen, dank je Lieselot. Is er iemand ook met een getuigenis? Iets dat God voor u hebt gedaan durende de week? Testimonio. Compartir con ons. Nobody? Ja, me graças a Deus por stem te back. E por canta alabar. Me patrece o tema. Ao do momento em que eu falo, ora que stem não tá bom, para eu tenho 13 tema. Então, vamos canta do meio tampouco, mas stem não tá duna. Pero te llamo Dios, danke que ya con un po' di un rato e ela been back. Ela been back. Dus me llama Dios, danke pa esse. Tanto, no sé, me quiero dar una testimonio de je. Bueno, nuestro país de tema es el tema que nos romanos te mira online, arriba screen aqui. Esse aqui é o tema de Mayang. Okay? O tema de 5, nós vamos baita online quarto para as 2. Quarto para as 2 de Merdia, de Holanda.
No está online, entonces comienza con canto, Sabascol, y después no está Biden, sí, de Sabascol. Então, eu después eu sei nosso Biden é tema aqui. Tema de 5, Amor em Santuário, romance de Tera a foto vai trazer. Nota romance de Holanda, que é de surprise. Vai apresentar tema aqui, a câmera com nós, tiki de Santuário. Você vai ter o bom manhã com Deus poder, a fakirato meu visa. Então, lagami wak. Sim, dus door ku e por e ora e. De bina e tijdverschil. Nós lo tingo começar a quarto para just dois, né? Para nós por hacia essa escola net para e caia ding net ding tema. Se te mal, ale. Ok, dus amanhã, stay tuned, quarto para just dois, nós stay live, viva Zoom. Para nós por arrancar sali com esse serviço amanhã com Deus o poder. Pero a noite nós temos, legami double check. Nós também com a pida não com a sobra. Nós também vai acabar noite del 2 de uma share no screen. Vai, vamos de surato. Ya. Final se queda. Eu accedo de share. Series aqui. Yes, so is hier om de mire, toch? Tema just 4. Sim, toch? Sim. Estudo de mire. Ok, primeiro nós vai em tema. Eu quero bom para nós vai em palavra de oração. E no manco que é a sua oração? E no manco que é a sua oração, para nós começar? Tempo está precioso, la que nos está reverente. Nos está tocando no cielo, podemos ser santificados. Danke, nos temos mais para o Sábado Santo. Danke voor de opportuniteit que nos temos para zien, dat we vanuit onze huis uw woord kunnen volgen. Bedankt voor deze media. Zend uw Heilige Geest om het programma te leiden. Open onze harten om uw woord te kunnen ontvangen en in praktijk te brengen, heren. Als we mee eens zijn, ja of nee, maar we u gehoorzaam. Leid broeder Steven, broeder Steven, dat hij een instrument van u mag zijn. Vragen we u en danken we u in Jezus' naam. Amen. Broeder Steven, bom mic te será. Sí, verdad. Ja, we gaan ook even proberen, ook in het Nederlands ook. Te lot? Dispensa, meu irmão. Net me daarbij puntra. Sí. Sombra, Stefan, jij bent jij van Sharon, toch? Sorry, wat was je vraag? Ik begreep het niet helemaal. Oh, jij bent Stefan van Sharon of een andere Stefan? Nee, ik ben niet van Sharon. Oké, nee, ik wou weten om te weten of je daar zelf een translator had. Ja, vandaar. Maar geen probleem hoor. Ja, dus dan kan je gewoon, kan je het vertalen, Lieselot? Ja. Oké, dus dan regelen we dat, Stefan. Dus dan heb je ook vertaling. Dan kan je 100% volgen. Ja, ik pak even mijn Hollandse Bijbel. Ja. Kijk, dus alles wordt geregeld. Geen probleem, broeder. Dank u. Oké. Juist, want het is heel goed. Deze thema is goed dat je het kan volgen. En
Juist, het zal niet leuk zijn als we in de hele thema gaan. Je begrijpt niks. Ja, Ok, presente. oké. Dus, a noite nós vai dir com tema de 4, penúltimo. Yes. Que meu título de tema aqui tá noviazgo e matrimônio bouw die ataque. De titel van deze thema is Verkering en huwelijk onder de aanval. Het aanval. Yes. Tema de 4. Thema 13. Yes. Tá mesmo nós começar que tema aqui, primeiro dia de campanha. De eerste dag van de campagne waar we met deze thema begonnen. Yes. Pero dat die par dos que nós não acaba. Maar er was een tweede gedeelte welke we niet hadden beëindigd. Yes. Dus dat is menos tá laten we ronde af die dos pira. En daarom gaan we het vandaag afronden met het tweede gedeelte. Juist. Oké. Nós também wak, nós também nem wak. Zo. Oké. Ja, dus nós met de pulverizar no pavimento, anterior aí, vou traduzir. Is goed. Oké. Oké. Dingen boekje die patriarcas e profetas. E também moesten nós 4 mandamentos que o diabo te focus riba in het último tempo na aqui para in de Kibra. In het boek van patriarchas en profeten gaan we vandaag focussen op de wetten welke Satan erop focussen, zodat wij ze kunnen verbreken, met name in deze laatste tijd. Juist, en het bisa, tur e cosnan aqui a sociedade como exemplo. Ik zeg, al deze dingen zijn gebeurd als een voorbeeld. E na warus que bi para nós wardo amonestar. Capítulo tour e frase está mais fácil. Wardo amonestar, sorry sim. E nós que de Bíblia tem tempo no final. Oké. Al deze dingen. Oh, maar bij focus die kitty. Sorry, Roman. Traducir para mim. Roman, pode repetir? Traduzir. Em 1 Coríntios, no 10:1, o 12. 1 Coríntios, 1 Coríntios 10, 11 en 12. In Corinthians 10, vers 11 en 12. Het zegt, dit is hun overkomen tot een voorbeeld voor ons. En het is opgetekend ter waarschuwing voor ons, over wie het einde ter eeuwen gekomen is. Daarom, wie meent te staan, zie toe dat hij niet vallen. Juist. Klopt dat? Sim. Dus es un que quiere que te para firme mío es tener duro pero no cae. Okay. Juist. Die komen zo maar het mandamento aqui tu mandamento que fácil ende por cair dentro. En waarom we mee te staan, zie toe dat hij niet vallen. Want deze gebod is een gebod dat mensen heel makkelijk kan vallen. Juist. Want ja, eigenlijk we weten, sorry, nou sabe orde trato de kante verkering, que konai te kom als je gevoelig mis. Ja, want we weten als het gaat over verkering en zulke dingen, is het erg gevoelig. Juist, het is een koko, het is emotionen envolvi, sentimento envolvi. Het gaat hier om emoties en gevoelens. Juist, dus het is het onje arma nan o inimigo te usa
patumba wopi hende de último tempo. Daarom is dit een van de wapenen welke de vijand gebruikt om heel veel mensen te laten afleiden. Of Ja, in de val te vallen. ja, isso divisa. Satanás conoce wopi bom e material de qual ha de verselas en el corazón, man. Sabe muy bien el material con el cual ha de verselas. Ja, dus conoce wopi bom e material con e por eigenlijk usar assim, laten we de coração humano. Satan kent de materie heel goed. En hoe hij het kan gebruiken in de menselijke hart. Yes. Sí, dus él estudia con intensidad diabólico durante de miles de años y esto conoce el punto más vulnerable de cada carácter. Hij had deze materie met intensiviteit, met duivelse intensiviteit gebestudeerd gedurende duizenden jaren. Dus hij kent al de kwetsbare punten van ieder zijn karakter. Juist. Okay, dus conoce, estudia años estudiando ser humano. Hij kent ze, want hij heeft jaren de menselijke karakter bestudeerd. Ja, es que Mandy no tiene nada con ami y avo por así, dice wel ami cita fuerte. Er is niks dat jij of ik kan doen om te zeggen, ja, ik ben wel sterk. Dus Pablo dice la que sungo te quiere que te para firme, mi yo tiene duro pero no cae. Daarom zegt Paulus, wie meent te staan, ziet toe dat hij niet vallen. Juist. Zeg ook in de weg, mi romano. Ja, want dit is geen grapje met doen. Y te dice en el transcurso, sí, en el transcurso de generación, estaba de sigue otro, sí. In het verloop van de generaties die elkaar volgen. Juist. Es que Satanás a obra para si hombre nan grande o fuerte cae. Had Satan zo ver gekregen dat zelf de belangrijkste grote mannen ter val geleiden. Ja, es que menos de 50 hombre grande, de fe, años de fe, não tem con aí. Dus het heeft niks te maken als je heel veel jaren in het geloof staat of als je een hoge positie heeft in het geloof. Dat maakt niks uit. Ja, ze baixava wel toch. Hij laat je gewoon struikelen. Dus het is aquí nan als de príncipe nan de Israël, laga kai. Het zegt hier zelf de prinsen, de prinsen van Israël liet hij vallen. Het is mediante el mes un tentación que estaba en éxito tanto na es un nivel peor. Door middel van dezelfde ¿qué es tentación terug? Ja. Verleiding. Kom? Verleiding. Ja, door middel van dank u weer maar. Door middel van dezelfde verleidingen die hij had gebruikt bij Baal en nog ergere, welke hij succesvol had gedaan. Juist. Tremendo. Oké, dus ora nos mire cita aqui tem assim nos tembla we noche. Wanneer we deze citaat lezen, moeten we de rillingen krijgen. Juist, we somba ami e ava no po pretender que esse nota buiten nos caso. Want ik en jou kan niet gaan pretenderen dat wij dat ons geval niet zou zijn. Juist, o único escape nos tem, ora nos tem duro na Jesus.
Het enige redding die we hebben is wanneer we standvastig blijven of aan Jezus klemt. Juist. Ja, wakker de visa. Kijk wat hij zegt. A través de siglo nang, nos mira caso nang die karakter nang arinwa. Dus, waro arinwa. Sí. Gedurende de eeuwen kunnen we heel veel karakters. Kunnen we heel veel gevallen van karakters die gereuneerd werden. Qua kaiding roken aan die sensualiteit. Dat op de rotsen van sensualiteit zijn gevallen. Juist, mijn karakter en mijn sensualiteit was op je fuerte. Karakters mensen. Kijk, sensualiteit is iets heel sterk. Toere dat po kaiding. Elke leeftijd kan erin vallen. Dus mientras nos te acerca el fin de tiempo, Naarmate we de eindtijd benaderen, mientras ayunan de Dios está en dingen frontera en mesum Canaan celestial, naarmate de kinderen van God zich in de frontline bevinden van de Canaan. Bisepami? Hemelse Canaan. En de hemelse Kanaan. Yes, dit is een voorbeeld. Dus, Orgo Israël misra sali voor Egypte. Toen Israël uit Egypte moest gaan. En toen die mena misra marche pa bij Canaan, is het era primitief. Ze moesten naar de beloofde land Kanaan gaan marcheren. Juist, die mesengos no staan bij Awe sali voor die Babylonia. Zo zelfs zijn wij vandaag uit Babylonië gegaan. No staan marche pa Canaan celestial. Wij zijn naar de hemelse Kanaan aan het marcheren. Broeder, geef me intellen, ga me oplader aan. Sorry. Nee, juist. Oké. Ik zal het even in het Nederlands zeggen. Oké, dus Satan, zoals hij vroeger heeft gedaan, nu gaat hij zijn kracht eigenlijk nog sterker maken. Om die mensen eigenlijk niet te laten gaan of laten binnenkomen bij de hemelse Kanaan. Dus de land van, hoe zeg je dat? Verlofte? Zie je? Zie je hem de keer? De beloofde land, ja? Juist, correcto. Oké, hermana, te weg, no? Oké. Dus het tieren zo net, zo reda, pa eigenlijk pagara tu realmanang. Hij gooit zijn net uit, zodat hij al de zielen kunnen vangen. No solamente son ignorante, y es nota religioso. Niet alleen om die onwetenden of degenen die niet in het geloof zijn. Sí, me está eigenlijk de guardia, me cuida, no solamente nan. Yes. No solamente son ignorante y no religioso, me se cuida. Sí. Ok. Esta prepara, esa que te pide más sofelo, esta prepara su tentación para esnan que te ocupa puesto más elevado, tiene cargo más sagrado. Se lo te ahí o se lo te pega, o estamos pega, o te pueden botar. 1, 2, test. ¿Me escuchas a mí? Sí, me entiendes, Steve. Mi no te entiende, hermana, sí. Esa es la calle fuego. En la calle Fuego, sí. Sí, la calle fuego. Ok. Ik heb visa laatst op, dus ik moet je daar dan denk je dat ik ben. Sí, Dat is mijn best. pide na Koran, maar lezen. Niet alleen maar de onwetende
En de niet-heiligen hebben, is daar in guardia. La mire se completo, no solo los ignorantes y los incultos necesitan estar en guardia. Él prepara orientaciones para los que ocupan los puestos más elevados en los cargos más altos. Niet alleen maar de onwetenden, ook wel de wetenden hebben Jezus nodig. Vooral de mensen die voor Jezus werken, hebben de Heilige Geest nodig om de werk van Jezus te laten doorgaan, om zielen te winnen, om zielen te kunnen winnen. En por su intermediario destruir mucho, a mucho. Juist, Mandy. Zie, ja. Zeg maar, hier zegt hij dat de duivel de mensen kunnen beïnvloeden om de zielen te laten vallen in de zonde. Zie. Ja. Hermano Liselotte? No, que te llevo. Zie, hermano Tei? Suvi, la vuelve Suvi, sí. Hermano, Mike? Ok. Ok, dan tengo ahora con hermana Liselotte on. Zie, ja. Dari tante Jennifer da traducir, ahora con hermana Bimberg, danos un grito de alegría. Bom. Aleluia! Ah, well, bom, claro. Dank je, Jos. Mi coração começa a bater. Dank je, hermana. No, mi nota por abrir, mi mãe. Ja, Ok. no problem. Dank je, Jennifer. Dank je, dank je. Oké, dus jullie het bisa, sim, dus en aan den cargo na más sagrado. De mensen in de meest heilige posities, Sim, é por aí banana contaminando alma. als hij zijn zielen kunnen leiden tot besmetting, Juist. Anterior por meio de nan intermedio, dus die líder nan, zie cabecino? sim, dus door die nan, dus door die laga nan kai den tentação, este líder nan. Door middel om de leider zich te laten afvallen. Juist. Den tentação, juist, en toch via die nange wo je pot destruir opi. In verleiding, dan kan hij door middel van hun heel veel vernietigen. Juist. Zo actie, cabeça mesmo malo, corpo de vira malo. Want kijk, het is logisch, als het de hoofd ziek is, is het lichaam ook ziek. Juist. Dus de PC diablo no te worry, primeiro lugar com e outro ende não, com nota líder. Daarom maakt de duivel zich niet zo druk om de mensen die geen leider zijn op de eerste plaats. Juist. Dus de Bijbel líder não prome. Maar hij gaat eerst naar de leiders. Dus je nang, het aan je pueblo. Ja, want als hij de leiders kunt pakken, dan heeft hij dat volk vanzelfsprekend. Juist. Het aan je maas de un tiro. Dan krijgt hij meer in één schot. Juist. Dus, okay. Dus emplea ahora la misma agente. Okay. Dus het is een mesmo agente nang, die más que 3.000 anos passado. Hij gebruikt dezelfde agenten van meer dan 3000 jaren terug. Amistad cuende of amistad mundano. Wereldse vriendschappen. Juist, juist, encounters, dus laten we zeggen, vormen aan die belleza, aantrekkelijkheid. Verschillende vormen van schoonheden. Juist, búsqueda de placer, alegría. Manieren dat we gezelligheid opzoeken. Fiesta, emparandamiento. Feesten, stapperijen. Sí, dat tenta is ser humano para violar die 7 mandamentos. Hij verleidt de mensheid om de 7e gebod te breken. Juist, agora, aí eu acho que nós por esse saque, mas esse aqui também é interessante.
Que waxi urumanco, ja, dan interesse. De otro nang nos erbij commentavo. Dus Oké, een beetje. ik ga deze lezen. Ik vind het heel interessant. Ik lees dit voor en in de andere zullen we commentaar leveren. Zo'n beetje mita habiele na forma que nós por comentar juntos, estudiar juntos, porque está disponível de base. Dus zometeen maak ik het open dat we het kunnen daarop commentaar erop leveren, samen bestuderen. Nu leg ik alleen maar even de basis. Yes. Então, bisa, adultério tá pecado cristiano, né? Isso uma persona quer que nós era. Het overspel is een christelijke zonde. Oké, então, bisa, die con-christelijke zon, net christelijk. En dan zeg je, waarom juist christelijke zonde? Juist christelijk? Sim, então, bisa, wat die con é bisa assim, é título. Kijk waarom het zo zegt. Ja, niet grava. Daarna vede grava, rive. YouTube la grava, sì. Ok. YouTube está gravando, que me anda bom. Ok, waar que devisa aqui? Kijk wat het zegt. Que devisa, si se contrarán transgresores del mandamiento únicamente los que. Ok, si batalla transgresoran de 7 mandamentos solamente entre snang nota professada da seguidora de Cristo. Als je zondaars of wetbrekers vinden alleen maar van de 7e gebod, alleen maar mensen welke niet godvrezende zijn. Que devisa, é malo solamente da lota grave de 10 partes. Dan is de gratie van de slechtheid tot een 10e deel. Sí, es solamente un 10 partes solo está. Ja, klopt. Yes. Pero, Een 10e deel, ja. yes, de lo que está ave. Van wat het vandaag de dag is. Pero el delito de adulterio te wordt cometido na gran medida. Maar het crimen van overspel wordt op zodanig hoeveelheid gepleegd. Pa esnango da professar cristianismo. Door de mensen die profetiseren christenen te zijn. Tanto pastor como miembro de la iglesia. Zowel de predikanten als de leden van de kerk. Y cual el nombre está, nos visita dingen registro nou. Welke hun namen zijn in de boeken geregistreerd. Sí, manera coco nanta canando bon eigenlijk. Ze doen alsof ze goed wandelen. Pero nanta igualmente culpable. Maar ze zijn evenveel schuldig. Oké. Dus is dat een cosa serio, miro van estima. Het is ook serio. Dit is iets heel serieus, broeders en zusters. Dit is echt ernstig. Serieus. Het is een nanta como si fuera nanta ding regla, nanta canando bon. De mensen, het lijken alsof ze volgens regels leven. Pero sin embargo, nanta culpable de quebra e de 7 mandamientos. Desondanks zijn ze schuldig door de 7e gebod te verbreken. Juist. Então, pak 10 horas, wat miro in de iglesia. Wat mira que le quebra que de 7 mandamientos. Soms kun je het gewoon zien aan iemand dat hij de 7e gebod had verbreken. Juist. Wat mira que está casado, pero een mes tem outro ende. Je kan duidelijk zien dat hij getrouwd is en die heeft toch een ander erbij. Dus dat duidelijk het quebra de 7 mandamientos. Het is gewoon glashelder dat hij de 7e gebod verbreken. Ja, pero tiende dat ciele trae cortina, bueno te mire. Maar er zijn mensen die dat doen achter de gordijn. Die ziet je niet. Pero Dios sí te mira, 7 puntos.
Maar God ziet het wel en daar gaat het om. Agora, nós mira ver die kong, mirando cita aqui, nós mira die kong ave, nós está swak como pueblo. Als we deze citaat hebben gelezen, zien we nu dat waarom we vandaag zo verzwakt zijn als volk. Siendo que nós temos mensaje poderoso para predicar no mundo fora. Alhoewel we een goede, stevige boodschap hebben om te predigen. Ja, is kijk, no para broma, pero Iglesia Adventista de 7 dia tem een mensaje. Het is niet om op te scheppen, maar de zevende-dagse Adventistenkerk, die heeft het boodschap. Ja, is santuario, profecia, De heiligdom en zo. profecia, justificação para meio de fé. Profetieën, gerechtvaardigd worden door het geloof. Ja, is, laat ons assim, petje af para a Igreja de Deus. Para lo que se trata conhecimento. Petje af voor het voor het gemeente van God, wat Ja. betreft kennis. Okay, outra igreja não por papi yenko, pero ahora te llega na igreja adventista, Bijbelkennis, sorry. De andere domissionelen kunnen over alles praten, maar wanneer het komt bij de Bijbelkennis en dan kom je bij de zevendagse Adventisten, dan zeggen we tegen de andere gemeenten, sorry. Juist. Esse não é para broma, hè? Não é para broma. Het is niet om op te scheppen. E não Eigenlijk, het is gewoon een feit. Juist. Nós não estou que nós estamos melhor que nenhum outro ene tampouco. Het is niet om te zeggen dat we beter zijn van anderen. Dat Ja. is het ook niet. Pero para lo que se trata conhecimento, sorry. Dios se dura nosso way. Maar wat betreft de kennis, sorry, God heeft dat aan ons gegeven. Juist. Pero diabo conhecer e conhecer que nós temos mensaje poderoso. Maar de duivel die weet dat, die kent dat, die weet dat we een krachtige boodschap hebben om te verkondigen. Eu tenho stroba, debilitar o povo de Deus. Daarom moet hij, of probeert hij thans het volk van God te laten struikelen en te verzwakken. Ja, is para não predicar é mensagem final. Zodat ze de laatste tijd boodschap niet verkondigen. Ja, is wat ik de wijze gedaan. Kijk wat het hier zegt. Opinam die muitos de los que aseveran ser hopi de estran kuta of kuta bisgonanta of ta minister aan die Cristo. Vele van degenen die zeggen dat ze Gods minister, Gods zendelingen zijn van de Heere Christus. Nanta manera yunan die Eli. Ze zijn net als de kinderen van het profeet Eli. Kinasi, pega candela estranho. Wat hadden de kinderen van Eli gedaan? Ze hebben vreemde vuren voor God aangezicht aangestoken. Juist. Kutava de ministrar dingen ofício nan sagrado. De kinderen van Eli die werkten in de heilige werk in de tempel. Juist. Então andava dus sei como capa para tapa nan crime nan e cometer adultério. Deze kinderen gebruikten hun werkzaamheden in de tempel als een dekmantel voor hun crimen en hun overspelligheden. Juist. Então, mas é isso. Tava de não só. Nou, dat is niet het allereerste, want het was niet hun alleen. Pero andava de hive pueblo na transquerir a lei de Deus. Oh, dat deden ze dat niet alleen, dus bij hunzelf, alleen hun deden dat, maar ze betrokken het volk ook mee bij God te ongehoorzamen. Ja, es que me dice el líder a no te consagrar e tin influencia de pueblo.
Dus als de leiders niet geheiligd zijn, dan heeft het invloed op het volk. Juist. En dat is assim, quando mensen doen een cuenta, dan is hopi cuenta razón Dios, sí. Het zegt dat ze wel alle verantwoordelijkheden moeten afleggen bij God. Juist, met de skip bij je bouwen, dat is adulterio, dat die picana más terrible die nos tempo. Ik schuif meer naar beneden. Het zegt dat overspel. Adulterio te Kiko? Die picana más terrible die nos tempo. Overspel is de meest afschuwelijke zonde van onze tijd. Juist, je pecado que está prevalece ding is cristiano, of es algo de profesa die está cristiano die todo, die toda clase social. En deze zonde die bevindt zich onder de christenen, van welke rang dan ook, sociale rang dan ook. Ja, daar bevindt deze afschuwelijke zonde ook. Juist. Oké, laat me just hold un rato aquí, ¿no? Ik zal hier even staan. Para mí pasar, juist, para mí para romanan por si ti romanco que compartir algo, basado en lo que nos lees, así no leo. Zodat als er iemand die wat wil delen of over hebben, over wat we tot nu toe hebben gelezen, de kans te geven. Juist. Que compartir algo, que visa algo. Wil iemand iets delen? Wil iemand iets zeggen? En toen, Minosaku, ik weet niet of ze hun mic openmaken. Ja, dan. Anders kunnen ze het in de chat zeggen dat ze het wel of niet open kunnen krijgen. Ja, non por. Ja, oké. Non por. Oké. Agora, muito bula vai back naar PowerPoint. Ik ga terug naar de PowerPoint. Oké. Dus, de siete mandamento inimigo tá aí baiende pa quebra. Dus de vijand brengt mensen om de zevende gebod te verbreken. Oké, laten we dan zo waken gaan, maar pone toevallig maar op YouTube, hoor me dat eruit thema aquí. Toen ik deze thema aan het voorbereiden was, had ik YouTube geopend. Juist, en dan waken pijl kora. En kijk naar de rode pijl, wat ik gezien kreeg. Juist. Waken is, wil je getrouwde mensen ontmoeten? Lekker. Dat is de Miranda. Kunnen we zien wat daar geschreven staat? Iedereen ziet lekker, maar waak was aan de mire, papi komi. Sì, a chi banda mi te mire le tam. Otro humano también de mire. Tamirele. Oké, que me het visa. Wil je getrouwde, wel, maar je por visa, porque topa een single person. Wil je een hoe zeg je single? Single, hè? Ja, single. Een vrijgezel. Het had ook kunnen zeggen, van wil je een vrijgezel ontmoeten? Maar hier staat, wil je getrouwde mensen ontmoeten? Maar hier staat, ja, pero aquí bisa porque encontrar un gente casar. Het is erg cru. Veel, no? Nou, echt lastig. Ja, is gewoon segumi dat trae tema. Ik ook hier, orma abri een homepage die YouTube, maar mire koi. Naarmate ik de thema aan het voorbereiden was, deed ik mijn YouTube open en toen kwam dit tevoorschijn. Als je trek afzak, een screenshot, is horen dit, je. Ik had direct een screenshot van gemaakt. Juist. Oké. Dus, wakker de CGB's gaan. Kijk wat het nu verder zegt. Panos mira con serie costano, Romano. Oké, wakker de BZ gaan. 6 out of 10 young men are single.
The disturbing reason why. Het zegt van 6 van de 10 jonge mannen zijn vrijgezel. De verstorende reden waarom? There is, let me walk. Okay. There is a new Pew Research Central data has found that nowadays 63% of men under 30 are electively single, up from 51% in 2019. And experts blame erotic alone time only as a major culprit. This is one the visa young men are watching a lot of social media, they are watching a lot of porn, and I think they are getting a lot of their needs met without having to go out. Psychologists, Fred, etc., etc. I think that's starting to be a habit. Okay. Ik denk, zie me, de keren snel moet Holandees, Mr. Kom in de Engels. Ik wou het alleen maar samenvatten. Ja, kan ook. Zegt dat de jonge mannen onder 30 jaar, de vrijgezel procent is opgestegen naar 51%, omdat ze dan via de social media naar hun trekken komen. Juist, dus eigenlijk der needs, que dan necessitaten worden. Naar hun trekken komen. Zie, supplica, we gewoon zien die mensen buscan een pareja. Ja, ze komen naar hun trekken zonder een partner te zoeken. Juist, dus why? Que men die kon mister eure een pareja. Dat ik het single. Dan komt de vraag van waarom heb ik dan een partner nodig? Dan blijf ik toch single. Juist, que men we zitten visa. I think that's starting to be a habit. Te keren het como se vira mas bisa goi? Habito. Juist. Waarom zeg ik denk dit begint gewoon een gewoonte te worden. Juist. En dan kan ik het maar net weten the disturbing reason why. Que men het een veel. Dit is dan de verstorende reden waarom. Juist, maar zo actie inimigo no te logra ganhar para cometer quebrar de siete mandamento entre avo com ele fisicamente. Als de vijand je niet kan krijgen om de zevende gebod te verbreken, jij met iemand anders. Ja, ze te ponevo espiritualmente quebrar toch. Dan gaat hij zorgen dat je het spiritueel toch gaat verbreken. Dus het procento não está subindo die ende toch. Dus die procent van het aantal mensen die wordt steeds hoger. Abo mino inke ding het tema aqui pero mino sa ser humano awak. Ik heb het in deze thema niet meegenomen, maar ik weet niet of de broeders dat gezien. Kunante trando robot nang in de moe, vooral robot nang in de moe. Dat ze voornamelijk vrouwelijke robotten aan het maken zijn. Zie, aan de manier silicoonachtig style. Ze zijn silicoonachtig. Zie, en to era bota si tu cosco in de moe normaal tinguas. En deze robot doet alle dingen welke een normale vrouw zou doen voor de partner. Juist, ik meen die elme de bizowel. Met een robot, pakkie met een moe real. Ja, in de kans mee geweest. De man zegt van, ik heb een robot, waarom zou ik dan een echte vrouw hebben? Deze robot deserveert niet. Juist, deze met de pageur, shutdown, met de turn-on weg. Ik zet het aan en uit wanneer het mij uitkomt. Trampa. And I know. Oké, laten we ons waken zaken. Dus we hebben een video. Dat is een verhaal. Laten we nu even naar de video kijken. Oké, zag ik een video die een pastoor. Ik ga ik bij papi een pastoor. Deze man is een predikant. Oké, luister goed. And I know that I wouldn't have gotten it unless God's grace would have been there for me.
because only the grace of God can reveal the truth of God. The Holy Spirit is the revealer of truth, the spirit of wisdom and revelation and the knowledge of Him. But we're not created to know about Him. It's not the knowledge about Him. We are created to know Him, and that word know is a word, an example is that Adam knew Eve. They came together. You knowing God is the same thing. It's coming together. It's actually intercourse where both come together through intimacy. It's just we got a twisted picture because of pornography, because of lust, because of how we've grown up. We're like, oh, that's gross. No. It's not gross. It's oneness. Disturbing. Você tem que ti romano explicar-me que é pastor Elisa. Eu acho romana capta. Que é pastor aqui te ensina. Sim? Ik ga niet goed romano zo feedback. Kan iemand ons vertellen wat hij heeft opgevangen van het preek? Ik wil weten of jullie het hebben begrepen waarover hij het had. Mira, Marlon su mic abre. Marlon, que compartir? Ik zie dat Marlon zijn mic open is gegaan. Marlon wil met ons delen. Porta, no sabe mic abre. Ok, tem romano outro? Of romano? Me não entende nada, você sei que me ela queda pega, sou eu. Ok, então vai play de novo. Paga bom time, romano. And I know that I wouldn't have gotten it, unless God's grace would have been there for me. Because only the grace of God can reveal the truth of God. The Holy Spirit is the revealer of truth, the spirit of wisdom and revelation and the knowledge of Him. But we're not created to know about Him. It's not the knowledge about Him. Hello. We're created to know Him, and that word know is a word, an example is that Adam knew Eve. They came together. You knowing God is the same thing. It's coming together. It's actually intercourse where both come together through intimacy. It's just we got a twisted picture because of pornography, because of lust, because of how we've grown up. We're like, oh, that's gross. No. It's not gross. It's oneness. Oneness. Marlon? Sí. Ahora sí metí el micrófono activado. Esta bisa ku Adam está conocer Eva, então nós bem juntos, nós vira Se nós conhecemos Deus, nós estamos juntos com Deus, nós estamos vira também nós temos intercourso, intercourso de penetração com Deus. Yeah. Então esta bisa também, pornografia, amém, não mira. Cuito malo não, pero pornografia está com unidade, que não é malo, que é completamente louco. Wel zie, maar kom met de zuiver, Marlon. Zie je hem visa. Die outro romano também quero compartilhar? Ok. Juist. Que mijn meneer Marlon explica, dat zie je dat. Ok. Vamos a comprender outro pero ok. Sí, dus het visa eigenlijk pornografía no está malo, es gewoon unidad. Dos siendo viniendo juntos. Vamos compreender algo outro, irmão Stephen. Nós vamos discutir dia mais. Ok. Vamos compreender algo outro. Vamos compreender, brother, que esta bisa, que intimacy, trata de vira uno. Adama conhece Eva, door die Isaki a uninang. Também se nós conhecer Deus, vai aqui por uninos. Então, eigenlijk é certa intimidade. Pero door o mundo, a bem com pornografia, nós temos assim a twisted mind de ora papo de intimidade, nós também focus gelijk riba pornografia. Então, nós também não fiz de dat, pero te sei da intimidade.
Juist. Intimidata oneness. Que me ni biran intimidata forma dos personas forma uno. Sim. Así ama como ne. Me também compreender assim, né? A me comprende preciso lo que como long avisa. Assim na mitad me comprende. Dos, dat tu dos. Tu é parte do gente para explicar com coisa com malo explica tu dos da sineta. Então, se me santo do a cap um pida de ecos, pero da sineta assim. De ser de trata explica o e não acaba. Então, lá uns que outro pida que devisa. Não há que Oké, laat me vertellen. Met assim na geconcentreerd. And I know Zal ik mijn operatie resumen, maar? Wat we net hebben geluisterd naar wat die predikant heeft gezegd over het samenkomen van twee Adam en Eva om één te zijn en om God te leren kennen. Om God te kennen betekent dat je ook samen met hem moet komen. En doordat we kunnen zeggen, oh, dat is vies, omdat de wereld heeft de pornografie en zo naar voren gebracht. En het is door twee verschillende groepjes begrepen. De ene die heeft begrepen van wat ik net had gezegd. En de andere heeft begrepen dat hij betekent dat we intercourse dan met God moeten hebben. Yes. Ja? Oké, Marlon. Sim, Marlon. Marlon is een man, dus ik te keren bij zo'n komen. Marlon, wou je nog wat zeggen? Nee. Oké. Nee, dank je. Oké. Vamos a que outro pida, oh. Vamos a que outro pida. Vamos pagatin. Nu gaan we aandachtig naar de volgende. you think like, well, Lord, to be transparent, I got news. You think that like, well, Lord, to be transparent, I got news for you. Nothing's hidden. He sits in the theater room of your soul and sees everything that goes across your screen, guys. Your whole pornography thing, you think like no one knows it? God's watching it with you. He waits till you reach climax. God, if he only knew me. If he only knew me. If he only desired to know me, I would be his climax. He waits till you reach climax. God, if he only knew me. If he only knew me. If he only desired to know me, I would be his climax. Mas escuché así. De más duidelijk hoor. Coisa, op mal, op sec. Hebben we het naar geluisterd? Is het nu duidelijk? Nou, dit is heel erg ziekelijk. Juist. Dus hij zegt het corabon, een predikant, een pastoor. Kijk, deze is een predikant, hè? Juist, maar eerst aan je oké, para pornografie. Hij vindt het oké om de pornografie te kijken. Dat is het Dios te waken junto con en te enjoy je dan. Hij zegt dat God samen met je kijkt en dat hij ook van geniet. Juist. En toen, orgo je climax, het is zo, maar we por amita bo climax. En wanneer je bij de climax komt, dan zegt hij, oh, was ik maar jouw climax. Totalmente cruele mensaje que está que predicando. Dit is heel afschuwelijk, deze boodschap, welke deze meneer predikt. Juist, het is zo waak, we zitten bij ave. Een headline. Kijk, daarom zeg het vandaag. Kijk, de titel, de hoofdlijn. Open relationship is on the rise today. Open relatie is op opkomst vandaag. Of tegenwoordig. Kijk wat een open relatie. Wat is een open relatie? Open relatie, oké, met ku Sandra, pero mes met ku Jenny, mes met ku ¿qué más?
Open relatie is dat ik met Sandra ben en daarna, daarbij heb ik ook Jenny bij en wie dan ook nog Ja. meer. Ja, pero ita también, que me open relatie ta beide kanten, hè? Que me Net di, with the visa. no Net amo with the visa. so portaku otro ende. Net with the Basta visa. también, het is met een goedkeuring van beide Yes. kanten. Open Yes. Como nem que relatie me gaat. disse, de luna di marzo, mi botingani Sandra, oh sorry. Open relatie is gaat van beide kanten. Niet alleen maar vanuit de man, maar ook vanuit de vrouw ook. En het gaat ook met goedkeuring van elkaar. Yes, oké. Dan is er gewoon een walkie. No kita kuwa so mas, pero what about nossa switch? Ik zeg van nu wil ik niet met jou alleen meer zijn. Wat denk je dat we gaan even rollen? Yes, open relationship is on the rise. Kemendi. Open relatie is nu aan het opstijgen. Opiënen dat drentando open relationships zou in die. Vele mensen gaan een open relatie in. Oké, waar ik de Bicento, het primariamente in Australië, het is subiopi. Kijk wat het zegt, voornamelijk in Australië, dan stijgt die heel veel. Ja, ze zeggen een dato die aanpassa. Dit zijn gegevens van vorig jaar. Yes, there is the number of Australians having sex outside of the relationships has increased in downgrade. De getalen van de mensen die buiten de huwelijk seksuele relatie hebben is gestegen. Yes, je quiero que data information que collecta. Aan de hand van de informatie die ze hebben verzameld. Yes, it means about interestingly, it's not just the married among us that are getting it on outside of their shared bed these days. En solamente is een casa. Het betreft hier niet alleen maar de getrouwde paren. Yes. Que men niet hoop te drentando in open relationships. Dus heel veel gaan een open relatie aan. Sim, er is een party heel met mij ko problema te met cheating, hè? Kortamente oreja, wat ik nou was. Het zegt bij de gele gedeelte in het midden, want vroeger zeg je van dat je vreemd gaat, maar tegenwoordig niet meer. Juist. Dus het is gewoon. Dus het is iets nu heel normaal. Juist. It was either we get divorced or we start sleeping with other people. Het is of gaan we scheiden of gaan we met andere mensen naar bed. Het is sowieso, meneer Jan, voor een visa. Ambos te lleguen a un acuerdo, oké, let's go. Let's do it. Zoals Jenny heeft gezegd, dat beide tot een Tegen een acuerdo. beide eens worden om dat te gaan doen. Ja. Oké. Dus de visa. Het zegt? Aquí no se mira que mucho meer aquí a casa pero son robes. Hier zien we dat dit vrouw is getrouwd voor een verkeerde reden. Ja, dus al mensen te zien, la casa solamente basari be carne. Basari bae? Carne. Zij is alleen getrouwd aan de hand van het vlees. Dus o promeco e casa, esposo y esposa, me se conectan mentalmente. Voordat een echtpaar gaat trouwen, dan moet de vrouw en de man zich op een geestelijk gedeelte klikken. Okay, dan wat tipo de relación Dios está aprobar? Welke soort relatie beproeven? Of, ja. Voy que con matrimonio bíblico te cae. Onder wat valt de Bijbelse huwelijk? Papi come. Praat tegen mij.
Sì, so, il mondo abre un open relationship. Deze wereld heeft een open relatie geopend. Pero chi con matrimonio da open of close relationship. Maar wat is een huwelijk? Een open relatie of een dichte relatie? Close. Dicht. Juist. Kemen, door die ik me in mundo ten diabo de industrie open, eta abre e porta, zijn goed Dios sere porta. De duivel introduceert een open relatie, dus die doet de deur open, terwijl God een gesloten relatie heeft opgericht. Dus we lezen, lo que Dios uni no la gañuende separa. De Bijbel zegt, wat God heeft bijeengebracht, laat niemand anders uit elkaar halen. Juist. En dan hoor je pareja de conversar con otro, visando what about nos abre e relatie que gewoon. En nu zitten de echtpaar met elkaar te praten en zeggen van, wat denk je dat we een open relatie aangaan? What about nos quibre es círculo sagrado. Wat denk je dat we dan de heilige cirkel kapot gaan maken? Y nos laga más gente drente ding. Dat we meer mensen laten komen in onze cirkel. Dus mira ave die con en matrimonio te bouw die ataque. Mi romano stima. Kunnen we zien dat waarom het huwelijk onder aanval is, geliefde broeders? Te dice, Kiko más enemigo está haciendo, aparte de sé. Wat meer is de vijand aan het doen behalve dat? Escucha. Luister. It's meaningful to me. Wait, just one point of clarification. So you're a sex therapist? As sex workers, we're basically sex therapists. Is that pretty accurate? I mean, so you save marriages by having sex with the husband? Well, I think the tabloids went a little crazy with the whole, okay. you know, but I do help a lot of couples that come in. One right now is asking me to lend a hand, and he's more of a beta, and she'd like him to be more of an alpha, and she wants me to work with him on being more just outwardly in control and aggressive in the bedroom, things like that. Wow. So you're not saving marriages, you're helping people to keep up a farce that they are in a marriage. Because at the very moment that you let someone else into your marriage, it's no longer a marriage. No. Yeah. And these women turned around and said, I will allow you to see a professional. So they are not in a marriage. That's the point. I just would like to make the point that at the very moment that you loan your spouse out, especially if you're dying of cancer so that they can get off, you're no longer in a marriage. So it's just a farce. It's like it's a comical, you're pretending for people that you're in a marriage, that you're in a loving relationship. That's not what a marriage is. So to say that I help marriages, no, you help destroy marriages, and they can go out and say that we're still married. Escuchele? Kendra. Ja. So Kiko nanta e mucho me aquí quieta. Heb je het geluisterd? Ja, wat zijn deze dames? Sekstherapist. Nou, ze zijn sekstherapeuten. Kiko coaching. Produtivo me haya pergunta. Produtivo, sorry que me interrompiu, mas pergunta a mim, onde te bisa mi por apuntar aqui para mim. Dus me te bisa den religião na maneira muslim. E homem que mais de casa com 4 mulheres, a outra aqui que está aqui tal. Para sombra nanta bisa com het mag van de Bijbel. Ja. Oké, broeder Steven, sorry dat ik die vraag stel. Ik krijg het via de app binnen. Het zegt van, in de moslimgeloof mogen de mannen met 4 vrouwen trouwen. Ze zeggen het mag van het geloof. Hoe moet ik dit nu zien? Mij ben Dios, not un Dios de cultura. Ik zal het zo zeggen, God is geen culturele God. Bíblicamente nos sabemos que un verdad indambe. En volgens de Bijbel kunnen we zien, weten wij dat er 1 waarheid is. Vanaf Genesis wat mira, het principio de matrimonio. Vanaf Genesis kun je de principe van de huwelijk zien. Dios hace Adam pegasoyo. God heeft Adam in een slaap laten vallen. La tra ayudador te paso de En hij heeft
één passelijke hulp voor hem gemaakt. 1. Ja, niet, no 3, no 4. Geen 3 of 4. Dus ese es el principio de matrimonio. Un hombre, un mujer. Want dat is de oorsprong van het huwelijk. 1 vrouw, 1 man. Ja, entonces en Mateo 19. En daarom in de Matthäus 19. En zo bij je raad in Mateo 19. Laten we het even naar gaan kijken, Matthäus 19. Entonces va con Jesús te contesta esa. En we gaan kijken hoe Jezus dit beantwoordt. Yes, le dame back. 19. Dame back. Divorcio, le dame back. Ok, versículo 4. Matthäus 19, vers 4. Yes. ¿Tiene mango que le sé? Wil iemand het voorlezen? Oké, dan lees ik het maar. Hij antwoordde en zeide, hebt gij niet gelezen dat de Schepper hen van den beginnen als man en vrouw heeft geschapen? Oh, het is verder. En hij zeide, daarom zal een man zijn vader en moeder verlaten en zijn vrouw aanhangen en die twee zullen tot één vlees zijn. Dus we weten, pa motivo aqui, pa emotivo aqui, hombre lo abandona su tata y su mamá y lo une con su esposa. Ende. Entonces, nan dos. ¿Qué dice que visa? Nan dos. Se divisa nan 4. Nan 6. Nan 7. Lo vira un carne. Nan 2. En het zegt niet van dat hun 2 of hun 4 of hun 6 een vlees zou worden, maar hun 2. Juist. De vrouw en de man. Juist. Door ons boelen bij versículo 8. En als we verder gaan bij vers 8. Ela dice, por motivo de dureza de vosso coração, Moisés permite vosso divorciar vossa esposa, não? Mas for de princípio, não estava assim. Princípio. Hij zeide tot hen, Mozes heeft u met het oog op de aardheid uw harten toegestaan uw vrouwen weg te zenden. Maar van den beginnen is het zo niet geweest. Ja, kijk wat we dan beginnen. Hombre, mulher. Wat was ten beginnen? Een vrouw, een man en een vrouw. Ja, dus toen reden we de Bijbel aan de keren in de Bijbel. Dus een ieder die zegt dat ze in de Bijbel gelooft. Y vooral is 5 primeiro boeken aan die Bijbel. Met name de eerste 5 boeken van de Bijbel. Ja, escuta het boekje namen wie ze con Moisés geschreven. Dat zijn de geschriften van Mozes. Dingen meer zo'n boekje, dat is al een hombre. In dezelfde boek gaat het zeggen tegen jou 1 man, 1 vrouw. Yes. Que men die rei, hele qualquer moslim naar de Bijbel zitten 4 ende, zitten afgekeurd. Dus wat de moslims zeggen van het gaat om 4 mensen, dus dan is het afgekeurd. In dit geval 5 broeder. 4 vrouwen. Juist. Ja, en tot 10b, la imponeer zien 10 die patriarca nan. En soms, laat me maar zo zeggen, sommige van de patriarchen. Juist, por ejemplo, Salomon. Bijvoorbeeld Salomon. 700 vrouwen. 300 concubinas. 300 bijvrouwen. 1000 mujeres in totaal. 1000 vrouwen in totaal. De Bijbel zegt nergens dat God dat heeft goedgekeurd. En mensen vinden después de vanidad reconocida, corrimiento tras de viento.
dat Salomon heeft zelf laten komen zeggen, dat is... Kennedy. Zou ik het niet zeggen, nou, dus. nou, Hollandees is het daar. Dat is, ja, van niks waard. Juist, correct. Vaniteit, dat is rennen achter wind. Juist, meneer Sander de Wiesenaar ponet desviata voor die Dios. En zoals Salomon dat ook heeft geschreven, ze hadden hem ook laten afdwalen van God. Y por ahí sirve otro Dios, ¿no? En hem andere afgoden lieten dienen. Ja, es que me nunca lo llevaba en un camino correcto. Dus een meervoudige relatie ga je nooit brengen tot een goede weg. Tot Open, een correcte weg. open relationship te die diablo. Open relatie is iets van Satan. Juist. Oké, dus viendo back in de video, dus ik moet je mee aqui. Sutra Bauta is een sekstherapist. Terugkomen bij de video. Dit vrouw is een sekstherapeut. De claim die Juda pareja nang die hele Juda hopi den ambida die intimidad. Zij probeert te beweren dat ze heel veel echtparen hebben geholpen bij een Control, aggressive in the bedroom thing. De moet je merken die we zeggen, want de Judaan nu ende, want de Judaan destruir matrimonio, zeg wat is ende. En de andere vrouw zegt van ja, je bent niemand aan het helpen, je bent aan huwelijken aan het vernietigen. Juist. Dus we staan mirando romano in mundo que está bayendo. Dus zien we mensen waar deze wereld naartoe gaat. Want de pareja nango te permitir dama nang aki drenta de una relación pa ja, meneer ze wisse entre comillas juda nang pa spice up na relación. En de echtparen die het toelaten dat dit vrouwen in hun relatie komen voor tussen aanhalingstekens om een beetje specerij toe te voegen bij hun seksuele leven. Gewoon zo deal kunnen wat ik al laatste Romana nga bisa pero Steven takiko masa sobre base. We hadden het over gehad, weet je nog, in de laatste bijeenkomsten dat mensen hebben gevraagd van ja, broeder Steven, wat blijft dan over om te doen? Het thema bisa uso was aan creativiteit. Toen had ik gezegd, gebruik jullie creativiteit. Ook al in die mundo, nanta siendo turcos. Kijk, deze mensen zijn wereldse mensen, ze doen van alles. Pero toch, het turcos kunanta is toch not sufficiente. Toch, het van alles dat ze doen, is toch niet genoeg. Mira dat die komt in meeste bij back naar principio di Dios. Zie je waarom het mens terug moet gaan naar de oorsprong van God? Daarom liet ik de broeders en zusters alles zeggen wat ze te zeggen hadden. Maar ze hebben deze video nog niet gezien. Ik heb het bewust tot het allerlaatste bewaard. Si Cristo no te de relación, bote quiere que necesidad, er falta algo toch. Ik heb dit tot het allerlaatste bewaard. Want je kan zien, mensen kunnen doen wat ze dan ook willen doen. Maar als Jezus Christus niet in het relatie zit, dan blijf je toch met een leegte. Je hebt Jezus Christus nodig in je relatie. Je vida íntimo también te mesongos. In je intieme leven is het precies hetzelfde. Oké. Dus wat ik quiere que él por ayuda y pareja aquí realmente. Kinda e. Wie is e? Que men die sekstherapeut nagi. Denk je echt dat deze sekstherapeuten de echtparen echt kunnen helpen? No, nee. Nada bezig trabajando para diablo, ¿sí? Anda haciendo. Ze zijn bezig om voor Satan te werken, dat zijn ze bezig. Juist, we sombra, maar neem Mateo 24:38 de bisa. Maar zoals Matthäus 24:38 zegt. Romeinen 1:31. Romeinen 1,
un 31. Romeinen 1:31. De señal de fin de tiempo. Dit zijn de eindtijds signalen. Yes. Un cosa, inimigo de sale tumba matrimonio, se te su primer target. Eén ding, de vijand vernietigt huwelijken, dat is zijn primordiale doel. E como o matrimônio te primeira instituição que eu doen, Want het huwelijk is de eerste instelling dat God heeft gegeven. primeiro cupica, den Eden. Voor het zonde in Eden. E depois é sábado, primeiro cupica, den Eden. En daarna de Sabbat voor de zonde in Eden. Juist, dus é ataque primeiro arriba matrimônio primeiro, cabe te bij sábado. En daarom is de aanval eerst op het huwelijk en daarna op de Sabbat. Lá com o papado da move, ela começa com LGBT. We kunnen zien hoe de paus dan aan het bewegen zijn. Het is begonnen met de LGBT. E depois ela vai para é sábado falso, esta é Sunday. En daarna is hij bewogen naar de valse Sabbat, de zondag. Oké, tiro mango que lees 2 Timoteo 3, 1-5. Wil iemand voor ons 2 Timotheus 3, vers 1 tot en met 5 lezen? Yes, tiro mango, então después vamos. 3, van 1 tot en met 15? Nee, 1 tot en met 5. Yes. 1 tot en met 5. Yes. Mas sabe Isaki, 2 Timoteo não 3, mas sabe Isaki, que den último dia não, tempo não trabalhoso lo bem, para sombra gente lo estimador de não mês, estimador de placa, gabador, arrogante, blasfemador, desobedecido, na maior não, ingrato, ímpio, sem amor, irreconciliável, com má língua, sem domínio próprio, grosseiro, odiador de lo que tá bom, traidor, traição, dus traidor, imprudente, soberbe, mas bem estimador de prazer, o estimador de Deus, que tem aparência de estar religioso, verde, of verdadeiro, que tem aparência de estar religioso, verdadeiro, mas que ninguém su poder evitar e sorto de ele aqui, amém. Me merece a ver. Ok, que me han dicho que de característica, de verdad, te bisa, pensei nós temos zona trompeta em caso aqui, como que é coisa aqui de virando viral. We hebben het gelezen, daarom moeten we de bazuin blazen, met name in deze eindtijd, want deze dingen gaat overal. Het wordt viraal. Ja, se nós mira com Satanás, die maioria hobenang, dingen trampa aqui. En we kunnen zien hoe Satan heel veel jeugdigen in deze val hebben. Ja, se e hobenang agora bom, tanandi wo bira líder, mas anjos que ni igreja, cultura econai. De jeugd moet de leiders van morgen worden. In de kerk en al die dingen. Ze te engage nang ding open relationships. Daarom betrok hij hun in open relaties. Ja, is er in aan de desbalanceer, maar anjos que nanda sirve para de líder. Dan zijn ze uit balans, dan kunnen ze later, morgen, niet als leiders functioneren. Ja, is een teure que te bizenos, tanto de iglesia como para fora e qualquer de tumaloga. En wat zegt hij dan? Zowel in de kerk en buiten de kerk neemt dit plaats. Ja, is então, maneira de is nang 21-25. Zoals het zegt in Richteren 21-25. Wis de dia na een notava dat in reina Israël, en toen que de visa, cada king tava daar lo que tava te bom de su mes vista.
Het zegt dat in die tijd er geen koningen waren in Israël, dus iedereen deed wat hun goed lijken in hun ogen. Ja, is kandidaat die argumenten we bisa ja per se met een open relationship. Dus genoeg argumenten om te zeggen, ja, daarom ben ik in een open relatie. Ja, is we ja, moet guy na nota serio te per se of moet na nota serio te per se. Ja, dat de mannen niet serieus zijn daarom en dat de vrouwen niet serieus zijn daarom. Oké, en toen wat we de zaken ding French Revolution. Wist jij in de Franse revolutie? Nang eigenlijk meneer Manuel de Visa, they could not have invented a more effectual plan than the degradation of marriage. Zoals Ellen White zeiden, ze kunnen een niet meer efficiënte, degeneratie van het huwelijk plannen. Ja, is que men tu recordo con nos ting aves scheiden van Kiko, come coi trove? Scheiden van tafel en bed. Ja, is bivamento, samenwoning. Dus alles wat we vandaag hebben van scheiden van tafel en bed en samenwonen. Ja, is nee, sorry broeder, ik denk dat u bedoelde een late relatie. Living apart together. Gewoon biva, no? Biva, sinda casa. Ja, maar niet scheiden van tafel en bed, dat doe je als je mishandeld wordt. Maar ik bedoel dat ik heb een relatie met jou, maar jij woont in jouw huis, ik woon in mijn huis en we komen samen. Yes. Ja, dat is een late relatie. En de andere is gewoon samenwonen. Correct. Dank je, juist. Graag gedaan. Anto, sí, pues eso y también después. Si ella llega sin alegonto. Ja, en die andere komt later als het zover mag komen. Correct, juist. Pero tú de otro con ahí, entonces we zouden eigenlijk de Roma, ese papado. Dus al deze dingen, en het zegt eigenlijk dat het is Rome, de pausdom. Nang a sembre simie nang aki. Hun hebben deze zaden gezaaid. Ja, is que kon je in French Revolution. Dat het zover ook is gekomen bij de Franse revolutie. Unanga je sin leu di degradar matrimonio. Un planeta ta. Dat ze zover is gekomen om het huwelijk te degenereren. Ja, het is een plan. Ja, is que men ataque de inimigo tava arriba in matrimonio. De aanval van de vijand is op het huwelijk. Juist, dus pepe kwe sabat, wako. En om daarna de Sabbat te pakken. Oké, dus oramos ese versículo, wees nam bindi 5. En toen we hebben het vers van Richteren 21-25 gelezen. Cada quien da lo que nan kiet, de na mes vista, lo que nan da de bon. Iedereen deed wat ze willen. Iedereen deed wat ze goed vinden in hun eigen ogen. Juist, de mesmo cosco Aleister Crowley, ook die nos politie getende die. Het is hetzelfde dat Aleister Crowley. Un satanista, então tem su lei. Het is een satanist en hij heeft zijn wet. Dus do what thou will shall be the whole of the law. Doe wat je wilt zal de hele wet worden. Juist, dus essa aqui, mas você mira em princípio, ela começa na Austrália, rise of relationships. Zoals we kunnen zien dat de open relatie is begonnen in Australië. Juist, en dan Australië te worden je maar eigenlijk een país of een land down under. Sim, de worden je maar een país que está, o sea, te sale foi abismo, bien arriba. Oké, Australië wordt genoemd het land dat van de duisternis opstijgt.
Juist. Maar weer Revelation Jesum 7. We kunnen dat vinden in Openbaring 11:7. Juist, mensen nang het land bien riba, ore land e reis bien riba. En daar opheft hij. Juist, en die hebben het plama eerst zo'n die Turken minder. En dan verspreidt hij deze zaak overal. Juist. Wanneer ik kijk naar ze meer open relationships on the rise as couples break from tradition. Nou, meer te reconoceren. Open relatie aan het opstijgen. Wanneer de paren, open relatie in opstijging wanneer de echtparen van de traditie afdwalen. Yes, afbreken, ja, afgaan. Zie, no que tienen el principio bíblico más. Waarom? Want ze willen niet aan de Bijbelse principes houden. Men hopi en de wakita bezig de drintando relationen abrite. Dat wil zeggen. Heel veel mensen zijn tegenwoordig in een open relatie aan het stappen. The number of Australians having sex out of their relationship has increased, according to the new data. De cijfers van de mensen die buiten het huwelijk seksuele intimiteit hebben, is gestegen volgens de gegevens, de nieuwe gegevens. Dus nós temos profeta ávico da papi verdade. Zie de pregunta. Hebben we een waarsprekende profeet vandaag? Dat is de vraag. Juist, Ellen G. White explique con aqui promego na tuma lugar. Ellen G. White heeft deze dingen allemaal uitgelegd voordat ze plaats hebben gevonden. E nós temos real até aqui, só que de 2023. We zien het vandaag. Zien we dat? Dat is 2023. Juist, juist. Dus kijk eens aqui dan. Gaat deze over? Ja, ik zei dat is een vers. Dit is alleen maar een vers. So korako Sarah a Ivita Hagar pa bing may di eko Abraham. Weet je nog wanneer Sarah Hagar heeft uitgenodigd om te komen in de relatie tussen hem en Abraham? Sombra en no por ayu, ik men dit hanye kung mikriya Hagar. Omdat Sarah geen kind kon krijgen, dus toen zei Sarah, ga vreemd met mijn knecht Hagar. Dus we willen Hagar laten we een sekstherapist. In dit geval kunnen we Hagar noemen als een sekstherapeut. Maar kijk wat de consequentie. Maar wat is dan de consequentie? Ela trouxe problemen. Zij heeft problemen gebracht in het huwelijk. Ela trouxe, ela quebra Abraham's coração. Zij heeft Abraham zijn hart verbroken. Sombra, Sarah avisa, bai, ela manda Hagar cria bai, que you. Sarah heeft gezegd, ga weg. Hij heeft Hagar weggestuurd met het kind. Die quale you tava de you die Abraham. Welke kind is van Abraham? Pero Dios avisa Abraham, hace lo que a Sarah avisaba, lage bai. En God heeft tegen Abraham gezegd, doe wat Sarah tegen jou heeft gezegd. Laat Hagar maar gaan. Como ne ko yete sum do lota mene Abraham seguro so mesra lage you bai. Kun je voorstellen die pijn die dat heeft gebracht in het hart van Abraham om zijn kind te laten gaan? Dat is een jaloezie, maar zo Sarah sintje malu door die Hagar. Dat bracht ook een jaloezie, want Sarah heeft zich niet prettig gevoeld vanwege Hagar. Dus die kon orako algo sintje zo de het is een attachment entre dos laten we zeggen Abraham en Hagar. Dat is En waarom dit allemaal? Want wanneer dit gebeurt, dan brengt het een verbintenis
tussen in dit geval Abraham en Hagar. Yes, emocionalmente você pega no outro. Tem um conto. Je krijgt een emotionele band met elkaar. Você Sarah a curi com Hagar. En daarom had Sarah Hagar weggestuurd. Dus in caso Abraham e Sarah a desobedecer a Deus. In dit geval had Abraham en Sarai God ongehoorzaam geweest. Somen alaga outro drente dingen círculo sagrado. Omdat ze een andere in de heilige cirkel liet binnenkomen. Juist, oké. Niet bij quel outro não. Pero no se mira lá, me diz que essa aqui sim. Me come Ik ga die film pakken, maar we kunnen zien. Ik laat je dit zien. Oké, aqui não se mira é senhora aqui. É senhora aqui da bisa matrimônio da diz paperwork, papel. We kunnen zien wat deze mevrouw zegt, dat huwelijk is alleen maar een papierwerk. Juist, não se mira? Então, a pergunta ao noite tá. Matrimônio da diz papel? De vraag voor vanavond is een huwelijk alleen maar een papierwerk? Oh, we're comparing stats. Baby girl doesn't know that I am Tom Brady at this game. Married at 18, divorced at 21. Second marriage, married at 25, divorced at 28. Third engagement, engaged at 29, ended it at 30, but I kept the ring. I'm still keeping Tom Brady on his toes. We should not be afraid to leave these men. We are not stuck with these people. Marriage is not a sanctimonious thing. It is paperwork. It's something, it's a commitment you make to someone. But if you feel like you're not getting anything from that commitment and you're trying, you gotta go. You gotta go. You have to go. I know it's difficult to fill out paperwork and to make appointments and to do all of these things, but this is your life. Do you want... Just paperwork. Oké. Heb je het geluisterd? Ze zei, het is maar een papierwerk. Juist. Wanneer we zien, die moet een bye-bye gewoon. Dus op het moment dat je voelt van je wil weg, ga gewoon maar weg. Zeg maar dan. Correct. Maar als je zo moet zeggen, de laatste video. Laat je deze laatste video zien. I think marriage can be successful, of course. It's just not something that's as scalable as we as a society are trying to pretend it is. Marriage is, and I've said this 100 times and I'll say it 100 more, marriage is like the lottery. You are probably not going to win. Okay? You're probably not going to win. Don't make that your 401k. You're probably not going to win. But if you win, what you win is so great that I don't blame you for buying a ticket and trying. I personally don't buy lottery tickets. But when somebody says, yeah, I play the lottery, hey man, somebody's got to win. And you know what? As long as you're not blowing money that you need for food or to put shoes on your kids' feet, you're not hurting anybody, go out, give it a try. So I always tell people, listen, marriage, when it works, when you have somebody who's married 20 plus years and they're still crazy about each other, that is the exception. Meneer de Wies hou gewoon. Heb je dat gehoord? Het is zoals die heel normaal zegt. Ja, het is gewoon een lottery. Ik ben op Ghana op peren. Zeg van, het is net een loterij. Je kan winnen, je kan verliezen. Die más bien wat te peren. En de meeste keren verlies je. Ja, is que men die nang no te quiere más dingen doen. Hun geloven niet meer in het feit. Juist, oké. Niet een keer wante akinang. Ik hou het tot hierbij. Juist, dan mira que ese último video kinang. Ik laat je nog een laatste video zien. No, sim. Turco te sofre violência não como te detectar. Foi hora que o botinho biba vida. Riba tentinang di bopia. Pa bonoasi e outro rende rabia. Paso se você saque ta rabia, se você sai ta rabia, a me te considera violência.
Paso ningún gente no tiene el derecho de tomar control de la vida de tal manera que botin kuwa combo takana, combo tapapia, kiko botasi, kibo yutasi, cativo dembo mes lugar passou eta rabia. Mira aqui, lage rabia, baila que bem missa nossa saco novo pabo de nome de Deus. Saco novo pabo. Denunciar ora costa robes. Toma lo que está correcto e viva bom. Não aceitar que gente tá se uso dibo e ponebo sofrer nenhum gente. Não tem direito de sofrer. Então aqui repetir palavra de Monsenhor Amado Römer. Não aceitar soquetada na mão de ninguém, nem de mão de pastor. Mas tu ainda tem direito para receber trato bonita e bom. Se vamos lutar para junto, nós cria país de justiça, paz e amor. Ok, dus aceitava dat atur e vídeo nan que parte nan. E nós concluí com Juan 10:10 noite. Dat is al die video en die gedeelte. En we willen sluiten met Johannes 10, vers 10. Ela dronga bem para horta. Ela dronga bem solamente para horta, mata e destruir. De dief is alleen maar gekomen om te stelen. Ik weet het. 10:10. Het is de dief komt. Stelen. Niet dan om te stelen en te slachten en te verderven. Ik ben gekomen opdat zij leven hebben in overvloed. Juist. Oké. Dus a noite nós está metade swak ting romana que compartilha algo para me conhecer. Ik wil even kijken of er iemand is die wat wil delen voordat we gaan afsluiten. Manco aviso que a noite, mas para quieto riba algo, minoi que mire. Dat iemand die zei van vanavond ben ik bij wat stilgestaan, ik had het niet eerder gezien. Sina erge costa, oké, tengo ver eso más per matrimonio dan. Oh, is het zo erg? Het moet meer gaan bidden voor de huwelijken. Voor de jongeren ook. Voor de jongeren, bij hopen dan también. Stuur een mango que compartir para me conocer, al menos 2. Is er tenminste 2 mensen die met ons willen delen voordat we gaan afsluiten? Ik heb ik breng het voor in de vorm van een vraag. Het is iets dat is gebeurd. Er was een persoon die was bezorgd over zijn kinderen. En die was zich aan het afvragen van hoe zal het zijn aan de hand van wat we hebben in het verleden behandeld. Van hoe kan ik naar de hemel gaan en mijn kinderen niet? Wat zal ik aan God antwoorden als hij vraagt van waar is de touw dat ik jou heeft gegeven? De nageslag dat ik je heeft gegeven. Dus toen had die persoon dat neergelegd bij een andere gelovige. En die gelovige zegt van nee, dat gaat Jezus je niet vragen. En deze persoon was helemaal verbaasd met die antwoord. Dus die heeft het doorgespeeld. En bij deze wil ik het ook aan u, broeder Steven, doorspelen. Juist. Eigenlijk, Dios está pondre, ¿verdad? No se le sé de en seminario. Camila dice, where is thy flock, thy beautiful flock? Lai wax niet. Obayele. Sí, entonces, este hermano va a estar, me dice, Dios está pondre. Eigenlijk, per rebaño, ¿no? Esta pondra unida. Jeremías 3, 20.
Wak. Jeremias 3:20, pero tem mais versículo de corda fica vez. Jeremias 3:20, Deus te puntra onde é tal como Madonna bota. E promete tal In Jeremias 13:20 staat geschreven dat God je zal vragen, waar is de kudde dat ik je heb gegeven? Juist. Hij promete tabocas. De eerste is uw gezin. Juist. Dus Deus te puntra nós, Job também. Nós mira que Job a sorro para su casa, su tal. Job had voor zijn gezin, voor zijn kudde gezorgd. Juist. Wat meer in principe de Adam também, wat meer de Abraham também, tu repetir mesmo. Je kan de principe ook zien in Adam en Abraham. Ze hebben het allemaal herhaald. Juist. Want de mira dos mangen bailaren, Jennifer Kumarlon. Ik zie dat 2 handen zijn omhoog gegaan van Jennifer en Marlon. Broeder, ondertussen, als je die citaat kan krijgen van Ellen White, zou het ook fijn zijn. Ja, ik heb een stuk van Ellen White erbij gepakt uit het boek Child Guidance. En dit vraag, wat gevraagd wordt, staat ook in Child Guidance, chapter 83, de review. Het staat, als God je vraagt, waar zijn de kinderen die hij jou heeft gegeven? Je krijgt het in Child Guidance 561.1. En zegt parents who have neglected. Te snel. Child Guidance. Ja, ik kopieer het. Ik zet het in de chat voor u, zuster. Is Dan goed, kunt u het makkelijker vertalen. Ja, dank u, vriendelijk. Juist. Bericht. Oh ja, kijk, brother heeft het daar. Op beeld. Okay. Misschien kan hij het zelf vertalen en dat u het hem helpt dan. Steve, vertalen na papamento entre la hermana sin holandés. Ok, Dios lo puntra, onde voy unanta. God zal vragen, waar zijn je kinderen? Ok, mayor na puta ningra ng responsabilidad ng donador. Neglijar, ninguém não neglijar. Neglect. Maior dan puta neglijar. Dan Deus gave, dan responsabilidade que Deus a dona não. Wat in zwarte balk die we mos niet that negligence in the job. En dan is se confrontar negligência aqui dia de juízo. Juist. Ouders, God zal vragen, waar zijn de kinderen die ik u heb gegeven? Ouders die hun verantwoording verwaarlozen. Ja, repetitie, como ele é me traduzir, biori. Nou lo bin top, essa kijken de die de juízo. Zullen ze dit zullen dit tegenkomen op de dag van des oordeel. Ja, is dat Dios lo puntra não. En God zal ze vragen. Onde é unanta como donao para você? Waar zijn de kinderen die ik u heb gegeven om te leren? Of om op te voeden? Why are they not at my... Sì, die kona not aan mijn mandreetje. En waarom staan ze niet aan mijn rechterhand? Dus hoop ik maar jona lo mira eure. En vele ouders zouden dan zien. Unwise love blind. Dus na nota ting, nang nota ting. Ook is een amor ciego.
Dan kunnen vele ouders zien dat ze een blindelingse liefde had. Juist. En wat? Blinded their eyes. Dus ze zeggen zeggen aan wow. Dat ze geblinddoekt was. Zie, na Yunan Sufayo dan. Oké, ja. Dat ze gewoon geblinddoekt was voor de fouten van hun kinderen. Yes, and left those children to develop. Zie, dus na lage Yunan eigenlijk hoe sta je met een kwenta. En ze hadden de kinderen dan ontwikkelen zoals ze het willen. Zie, na vormen een karakter deformar, not fit pasielo. En zo zijn hun karakter misvormd, dat niet passend is voor de hemel. Anderen kunnen zien dat ze hun kinderen geen tijd en aandacht had gegeven. Amor y ternura. Liefde en tederheid. Negligencia propio. Nankiko? Negligencia eigenlijk. Negligencia die het trabajo con administratie. Hun verwaarlozing van de taak dat ze moesten vervullen. Aponeku made the children wat de asiku yunan talo kinanta. Had de kinderen gevormd hoe ze nu zijn. En de revise para que te opie bouda met parents, dus major dan, if you see per oportunidad. En deze deel zegt, ouders, als je de gelegenheid had verloren. Sim, Dios het spijt power. Heeft het zeggen zo? Nee, het is just in misericordia divo. God pity you. Sim, juist. Ouders, als je deze gelegenheid heeft misgelopen, God heeft medelijding met jou. Of voor de dag van de rechtvaardigheid. Of rechtvaardigheid. Alsjeblieft. Ja, en de lo heb un travo kiko basico mi flock, Zo, zie. En dan zal God je vragen van wat heb je gedaan met de kudde, mijn mooie kudde. Ja, se de Jeremias 31:20 mi que sa con se leso. En dat is Jeremias 13:20. Yes, thanks. Okay, the last two, que sa Marlon, cava Jennifer Panosera. Dank je, irmã. No qual comida, mas agora foi de lessa aqui. Eu ainda tinha pensamento que eu picuer te cava, pero ao mais que nunca. Pues nos escola do passado tem lugar como Sodom en Gomorra. Wat ik uit deze les heb gehaald, dat heb ik al een hele tijd in mijn hoofd. Maar nu is het me nog duidelijker geworden. We herinneren nog het verhaal van de Bijbel van Sodom en Gomorra. Sí, dank je, hermano. Caminho com que men die two soorten die perversidades, ongepaard seksueel gedrag. Waar het alle afschuwelijke handelingen en gebeurtenissen op de seksuele gebied plaatsvonden. Ja, en toch, kijk het of zo de mira, esse aí como dos motivos não principal, o Senhor tá que dá hope triste. Ik zie dit als een van de principiële redenen waarom God heel verdrietig wordt. Sobra, se nós somos bom, quase a maioria ainda tá não tolerar matamento, abortamento, tu renda mira malo, pero a outra mira quase coisa comum para parte de Rulo quando nós mira opera lá, se que se não, tu é sorte de coisa não, com nota quadro com matrimônio, se tu vai tolerar. We kunnen zien dat de mensen het afschuwelijk vinden van het vermoorden en die soort dingen. Maar er wordt wel open relatie getolereerd.
Sí. Anto, ore, si Dios ha destruido so man agora com candela de tempo aya, anto ore kita sucede com agora kita rond mundo tem conversação assim na perverso, anto ore aqui porta denderische. Nou, Toen de tijd had God Sodom en Gomorra met het vuur vernietigd. En wat denken we van nu? Dat het hele wereld rond over open relatie en die zulke dingen praat. Wat denken we dat God nu gaat doen? dank je. Dank u wel. Yes, dank u wel, Marlon. Dank u wel, mijn broer Vai direct. Marlon. Vai lá, Jennifer, vai direct por trás. Ja, nos. Jennifer sluit direct aan. É parte lá, é parte que pronto, bis um parte que a uela gami que da pensa para somar tava tão mentalidade que me tava tatini. De O broeder matrimônio had tá net diz, een pauze. De broeder had net wat aan het einde gezegd, dat me heel veel aan het denken brengt. Want het was ook een mentaliteit dat ik had. Of een denkwijze dat ik had. o matrimônio te diz firmamento de papel, that's it. Dat het huwelijk alleen maar het is een papier maar ondertekenen. Tapi mi nome é nunca importante. Daarom zag ik het nooit belangrijk. Pero después que Jesus ensinami con importante tá, En nadat Jezus me had geleerd hoe belangrijk dat is, het huwelijk, então ma obedecer e ora e. toen had ik gehoorzaam. Não tem que obrigar, pero ma obedecer sim. Een beetje gedwongen, maar ik had toch gehoorzaam. Dorku a mim nunca tava ta mira, dorku en entorno de mim sempre ma mira matrimônio não gordo quebrar, nunca ma mire como algo bom. Aangezien dat ik rondom me heen heel veel huwelijken zie kapot gaan, dus had ik het feit van trouwen nooit als iets goeds beschouwd. Pero awo mi ta mira danki pe studio nang aki. Ik kan het nu zien dankzij deze lessen. Het is mucho más importante que me a comprender. Caba. Het is heel erg belangrijker dan wat ik al had begrepen. Lo más importante de que me asienta. Het allerbelangrijkste dat ik had geleerd. Con mi matrimonio ribatera. Dat mijn huwelijk op deze aarde. Dat eigenlijk een pacto con Dios. Het is eigenlijk een verbond dat ik met God had afgesloten. Y solamente ora que eu guardo falta con Dios. En alleen maar wanneer het in het oog van God wordt verbroken. Eu tenho que guardo quebrar. Sino o pacto é me ser prevalecer para sempre de bom e de mal. En alleen maar wanneer het niet goed ging in het oog van God, dan kan dat verbond verbroken worden. Maar die verbond is gemaakt voor de goede en voor slechte tijden. Dus dankjewel. Asina Mashadanki. Amen. Nós temos bem clausurar, so ja, nós está lá, cá, we moeten gaan afsluiten, we zijn al laat. Se tem mais comentário, pergunta, amanhã com Deus o poder, online, merdia. Als er meer commentaar of vragen zijn morgen na de middag of in de middag, kunnen we dat stellen. Para amanhã is het quarto para 2. Vergeet niet, morgen zullen we 11:15 beginnen. Juist, door que sungo dingo esse tema, não te biba ding, é mesmo time zone com nós. Aangezien dat degene die dat thema moet brengen niet in dezelfde tijdzone met ons woont. Juist. Bueno, mi romana, dank je voor join, have noche. Broeders en zusters, bedankt om het bij te wonen vanavond. Sí, mañana nos tiene tema titular.
Morgen hebben we het thema getiteld. Juist, maar ja, is het thema, ultimo thema die serie. Morgen hebben we de laatste thema van de serie. Die qualta, het thema nummer 4. Dat is thema nummer 14. Amor ding in santuario. Liefde in de santuario. En de code 15. Sì, thema 15. En wat projecteren ons voor. Waken we ons voor doen in de douche. En gaat het projecteren, dan kunnen we het zien en dan kunnen we ook lekker slapen. Juist, dus Miami no perdes, amor ding in santuario. Thema 15. Morgen kun je het niet missen. Liefde in de heiligdom. Thema 15. Hagamos reza. Laten we maar bidden. Padre Santo, nos stiamo bedanken we noci. Go on. Sì, Cuba tres nos junto para por a studio un porción de la palabra y nos mira, Señor, importancia de estar uno con so y no ende más entre medio. No parte de religión, no parte de cultura, sino va de un principio que estaba de fue comienzo. Que un hombre lo abandona a su mamá y su tata y lo une con su esposa. Entonces, dos nan hombre mujer nan dos lo vira uno y lo vira un carne. Y ese matrimonio que va a establecer fue primero pecado renta y te mesmo gosta conta después de picar. Danke, Señor, que aclara-nos nosso peligro y hace-nos aún más aware que nos tengo reza para nos obena, nos muchanan. Como ya Dios quiere ver dentro una relación, não por tintura cosna aqui na cuenta. Assim, Senhor, que não por mira a seriedade do assunto e sabe que o matrimônio não é só gewoon vlinders in de buik, maar het commitment, é algo sério, pacto que nós fazemos não somente entre nós com nossa pareja, mas também com o Deus. Danke, Tata, dat we ons poort in douche sonho, nós te pedimos em nome de Jesus. Amen. Amen. Ja, Steven, had je het goed kunnen volgen? Ja, geweldig. Bedankt. Ja. Ja, zie je? Dus je kan het, je kan het toch volgen, ik ben blij. Heel goed. Oké. Hey, dan zien we elkaar dan morgen.